Welkom bij de Lightspeed Restaurant videogids aan de slag voor de K-series. Ik ben hier om je te helpen je BTW-instellingen te beheren. Ik leg het basiskader voor het instellen van BTW uit, toon je hoe u BTW aanmaakt en bewerkt in de Backoffice en help je belastingprofielen toe te wijzen aan de omzetgroepen die je items bevatten. Dit is allemaal nodig om ervoor te zorgen dat je bij elke transactie het juiste BTW-bedrag bij je klanten int. Als je al bent begonnen met het instellen van je BTW in de Backoffice Welcome Wizard, is dit een goed moment om je werk te controleren en te leren hoe je in de toekomst aanpassingen kunt maken. Laten we eerst bespreken hoe BTW is gestructureerd in Lightspeed. Er zijn belastingprofielen die een reeks BTW-regels bevatten. BTW-regels vertellen Lightspeed Restaurant welke BTW moet worden toegepast en wanneer. Hier zijn BTW de individuele BTW-percentages die van toepassing zijn volgens je lokale regelgeving, bijvoorbeeld 10% BTW of 5% BTW op alcoholische dranken. Je kunt bijvoorbeeld één belastingprofiel aanmaken met een belastingregel die een algemene BTW op alle bestellingen toepast. En je kunt een afzonderlijk profiel aanmaken met twee belastingregels om de BTW en een alcohol-BTW op specifieke soorten bestellingen toe te passen. Als je in Noord-Amerika bent, moet je je belastingen en belastingprofielen handmatig configureren. In andere regio's regelen wij dit automatisch voor je wanneer je je account aanmaakt. Als je vragen hebt over je lokale belastingverplichtingen, adviseren wij je om contact op te nemen met een financieel professional voor advies. Je regio bepaalt ook of BTW is inbegrepen in je itemprijzen of dat deze daaraan wordt toegevoegd. Maar ongeacht je locatie moet je aan elk van je omzetgroepen een belastingprofiel toewijzen om in te stellen hoe elke groep items wordt belast. Nu we de basis hebben behandeld, gaan we BTW en belastingprofielen toevoegen in de Backoffice. Als je buiten Noord-Amerika bent, sla dan het volgende hoofdstuk van de video over, want deze instellingen zijn al geconfigureerd voor je account. Log in bij de Backoffice en klik in de zijbalk op betaling en vervolgens op belastingen. Je ziet deze optie alleen als je in Noord-Amerika bent gevestigd. Je kunt een bestaande BTW selecteren om deze te bewerken, maar voor deze video maken we een nieuwe aan door te klikken op nieuwe BTW toevoegen. Houd er rekening mee dat eenmaal aangemaakte BTW niet kan worden verwijderd. De vereiste BTW-velden zijn: code, een uniek label dat de BTW identificeert, omschrijving of hoe de BTW op kassabonnen en in rapportage wordt genoemd, en tarief, wat het BTW-percentage is. Boekhouding, referentie en categorie zijn alleen van toepassing in bepaalde omstandigheden. Meer informatie over deze instellingen vind je in ons helpcentrum. Klik op volgende om verder te gaan. Controleer de informatie en klik op nieuwe BTW opslaan om te bevestigen. Om extra BTW toe te voegen, herhaal je deze stappen voor elke nieuwe BTW. Nu voegen we een belastingprofiel toe. Je hebt een afzonderlijk belastingprofiel nodig voor elke BTW of combinatie van BTW die je int. Laten we voor ons voorbeeld een belastingprofiel aanmaken dat van toepassing kan zijn op alcoholische dranken, die zowel een algemene BTW als een alcoholaccijns vereisen. Ga onder betaling naar belastingprofielen. Klik vervolgens op nieuw belastingprofiel. Benoem het alcoholische dranken en zet de verkoop plus alcoholaccijns in de beschrijving. Selecteer vervolgens een BTW om de eerste BTW-regel van het profiel in te stellen. We beginnen met de algemene BTW die we in de vorige stap hebben aangemaakt. Vervolgens selecteren we een bestelprofiel uit het vervolgkeuzemenu om de soorten bestellingen te selecteren waarop deze belastingen van toepassing zijn. Voor een belastingprofiel dat een algemene belasting op alle verkopen zou kunnen toepassen, zouden we alles selecteren voor het bestelprofiel. Maar omdat we een belastingprofiel maken voor alcoholische dranken geserveerd binnen ons restaurant, zullen we hier OP te selecteren. Je kunt ook op voorwaarden toevoegen klikken voor meer opties die je kunt instellen voor de belastingregel. Je kunt de regel bijvoorbeeld toepassen op basis van kassabontotalen, verkoopdatums of de hoeveelheid verkochte items, of de hoeveelheid verkochte items uit een omzetgroep. We willen de extra BTW voor alcohol ook toepassen op dit belastingprofiel. Dit doe je door op nieuwe BTW-regel toevoegen te klikken en de stappen voor de alcoholaccijns te herhalen. In dit voorbeeld moet het belastingprofiel beide belastingen toepassen. Daarom schakelen we de instelling volgende overeenkomende regel toepassen in bij de eerste belastingregel. Zonder dit zal het profiel alleen de eerste toepasselijke belasting toepassen en stoppen met controleren op verdere belastingen. Klik tot slot op opslaan om je wijzigingen op te slaan. Tot slot wijzen we belastingprofielen toe aan een omzetgroep. Hiermee wordt het belastingprofiel toegepast op alle items binnen die omzetgroep.
Ga in de zijbalk naar menu en vervolgens naar omzetgroepen. Je kunt controleren welke menu-items in elke omzetgroep zitten door op de link onder items te klikken. Om een belastingprofiel toe te wijzen, klik je op de naam van de omzetgroep die je wilt wijzigen. Selecteer vervolgens het relevante belastingprofiel en klik op opslaan. Herhaal deze stappen voor je andere omzetgroepen om ervoor te zorgen dat alle menu-items correct worden belast. Later, wanneer we je laten zien hoe je bestellingen verwerkt, kun je je belastinginstellingen testen en indien nodig aanpassen. En dat was het voor BTW. Ga voor meer informatie of vragen naar het helpcentrum van de K-series.